Oscar Top. Kijk eens hoe je Ja, dankjewel. Oscar Tops, inderdaad. Goedenavond. Ik heb 1 gedicht. De Dam heet het. En heb ik vorig jaar geschreven en is gepubliceerd in tijdschrift De Gids. Het oudste literair tijdschrift van Nederland. En als we het hebben over hoge leeftijd, dan is een mooie tegenhanger de jongste luisteraar vandaag, in ieder geval op dit moment. En dat is volgens mij mijn petekind, mijn nichtje Fleur van 0 jaar oud. En nu wil het toeval dat haar levensverwachting hetzelfde is als de huidige leeftijd van de gids, namelijk 189 jaar. Ja, zij wordt extra oud, dat hebben we laten testen, maar dat klopt. Wat ik vooral wil zeggen is, ik hoop dat gedurende haar hele leven steeds minder en minder inspiratie zal zijn voor het schrijven van nieuwe oorlogsgedichten. Dan ga ik nu beginnen aan De Dam. Het waait er stevast met vlagen, alsof hoop met golven de stad inspoelt. Een deur van bezinning en een raam van spijt openstaan. Elkaar beschutten, zo denken ze. Maar het hek van de dam beschermt niet tegen gaatjes in de dijk eronder. Een foto staart de buren aan. Een vlag ruist aan de muur. De kern van het huis draait deze dag als een kolk naar binnen. Om de kruipkelder heen. Vertraagd, maar nog net op tijd vangen voorvaderhanden kusjes van de jongste westenwind die lieve afscheidszinnen zucht. Filmies als luisterboek, maar dan zonder einde. Het verleden werd niet overwonnen. Zijn laatste woord is niet voorbij. Je hoort het hier ademen. Minutenlang gefluister in het midden van onszelf. Ik hoor een ander van denk eraan. En zie een muur van woede rond mezelf, vooral rond 4 mei. Dank u wel.